jaar lang maken ze liedjes en verzorgen ze optredens voor de vastenavond. Maar nu zijn ze bezig aan het laatste rondje. Het laatste rondje langs de Limburgse podia. Ze komen uit Hulsberg. Hier zijn ze voor u. Maurice en Roger. Oftewel, de geleerden. Goedemiddag! Het water. Zingen! Ons aan de lucht. Hier is de goede God, geen verleden. Al heet de gaten. Ons aan de schluppen. Als ik die